Muziek met Tamara. De 11e van de 11e komt er nu toch echt aan en we gaan naar de Kapel voor de Kunsten. Dit is Dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg. Vanavond met muziek, kunst en vastelovend. En u ziet natuurlijk hier mensen alvast aan de balie staan. Daar gaan we mee spreken. Maar Lara, we beginnen met een terugblik op de Cultuurprijs. Ja, die is afgelopen vrijdag uitgereikt. En die is gegaan naar de Stichting Kunst en Cultuur in Baarlo. En zij hebben deze prijs gekregen volgens de jury, omdat ze kunst en cultuur naar iedereen willen brengen, een groot en breed publiek. En daar hebben zij de prijs voor verdiend. Dus en afgelopen jaar hebben zij workshops en filmavonden en lezingen gehouden over Tajiri. En dat was een mooi voorbeeld over hoe ze de kunst bij de mens gaan brengen. Ja, dus een terechte winnaar en ook een hele mooie bijdrage. Het college van burgemeester en wethouders heeft besloten om de Cultuurprijs Pelemaas 2024 toe te kennen aan Stichting Kunst en Cultuur Baarlo. We hebben dit jaar aangegrepen omdat Tajiri in Baarlo woonde. Meer dan de helft van zijn leven gewoond en gewerkt heeft in Baarlo. 100ste geboortedag afgelopen jaar, 7 december. Ja, en dat vonden wij als Stichting Kunst en Cultuur Baarlo een reden om een heleboel activiteiten te gaan organiseren. En ja, dat hebben we dit jaar tot nu toe op een goede manier, denk ik, gerealiseerd. En we zijn nog niet klaar. Er komen nog een paar activiteiten aan. Het Tajiri-jaar heeft als geheel zeker een inspirerende werking gehad. De schaalgrootte en de diversiteit van de activiteiten vinden wij origineel en oorspronkelijk. We feliciteren Stichting Kunst en Cultuur Baarlo met het behalen van de gemeentelijke cultuurprijs 2024. We hebben dit jaar zoveel energie in dit jaar gestopt in al die activiteiten. Ja, de aantallen vergaderingen, ik heb ze niet opgeteld, de besprekingen, maar dat zijn er heel veel geweest. Ja, en dan is dit natuurlijk echt een toetje waar je, ja, een dikke taart, laat ik zo maar zeggen. Mooie kers op de taart. Helemaal waar. Stichting Kunst en Cultuur Baarlo, de Cultuurprijs 2024. Van harte gefeliciteerd, van harte gefeliciteerd. Ja, een mooie uitreiking met een terechte winnaar, maar er waren ook nog wat prijzen links en rechts daarvan. Ja, dat is natuurlijk ook de stimuleringsprijs is uitgedeeld. En dit jaar ging die naar Meijel. Daar heeft de Jeugdharmonie samen met mij als kinderkoor, Mikiko genoemd, de prijs gewonnen. En die werd uitgedeeld aan Corneeltje Jansen en Lotte Thijssen. Dus de cultuur moet natuurlijk ook voortgebracht blijven. Daarom, het is altijd belangrijk dat er meer mensen prijzen zijn. Ik begreep net, Peter Klaassen, u was zelf in de zaal. Ja. Leuke avond gehad? Ja, prima avond gehad, tuurlijk. Het was gezellig. En het is natuurlijk altijd mooi als het vol is, hè? Ja. Ja. Het is altijd kunst om het vol te krijgen en ja, mooi. Ja, daarom. Er is belangstelling voor. Ja. Ook een optreden van Ton Engels. Hij heeft een nieuwe album uitgebracht. Ook, heel leuk. Hij gaat het niet via Spotify doen, maar je kunt het alleen maar bij hem zelf krijgen en kopen. Zijn 8e, waar hij ook heel trots op is. Heeft hij ook nog gespeeld, volgens mij. Ja. Maar het is, Ton die bewandelt ook wat dat betreft nieuwe wegen voor het verspreiden van zijn muziek. Maar ja, Kal Plat, dat is natuurlijk bij hem iets wat er helemaal in zit. En wat veel mensen ook aanspreekt uit deze regio. Ik vind het op zich wel heel mooi. Daarom. Ik spreek zelf geen dialect, ik heb het nooit geleerd. Ook niet van waar ik vandaan kom, Twente. Maar ja, ik woon inmiddels al zo lang in Limburg. Ik versta het uitstekend. Alleen ik ga het niet proberen, want ik sla een modderfiguur. Dat lukt me niet. Nee, klopt. En dan moeten wij oppassen met de Limburgse grapjes die we maken natuurlijk. Ton Engels, muziek. Nou, Tamara, muziek is ook een belangrijk deel van jouw leven. Ja. Een belangrijk deel van je werk ook zelfs. Hè? Want je bent natuurlijk in Bezel betrokken bij heel veel muzikale dingen. Cultureel. De Rockstation. Je hebt er ook nieuws over. Vertel. Nou, bij de Rockstation is een onderdeel van de Rockstation is Sport10. Als je daarop doelt, ja, Sport10 dat is, wij zeggen altijd een perron, Sport10. Een perron waar mensen naartoe komen met afstand tot de arbeidsmarkt. Die hebben een hulpvraag. En wij proberen middels muziek hun op allerlei fronten zeg maar, te ontwikkelen. Zowel sociaal als muzikaal natuurlijk. En
Eigenlijk is het heel weinig bekend. En ik zou zo graag willen dat er wat meer bekendheid kwam. En we gaan nu een tweede groep starten. Dus daarom eigenlijk ook zo van, mensen, kijk eens op onze website en kijk eens wat er allemaal te vinden is in de gemeente Bezel. Ik denk dat veel mensen dat niet weten. Ja. Dus, om dat allemaal een beetje duidelijk te maken, hebben we er ook een mooie film van gemaakt waar we naar gaan kijken. Leuk om te zien. En je zei net ook, ze zijn allemaal vanaf 0 begonnen. Dus eigenlijk konden ze geen muziek maken voordat ze hier waren. Ze vonden allemaal muziek leuk. Ze hadden affiniteit met muziek. Want anders kies je daar niet voor om daar naartoe te komen. En, ze zijn allemaal van 0 begonnen. En we hebben echt al een bandje, zeg maar. We hebben al opgetreden. En we willen natuurlijk ook nog meer optreden. Ja. Dus, zijn er bepaalde instrumenten of mensen die meedoen waar jullie nog specifiek naar op zoek zijn? Nou ja, toevallig zijn we... je zag net misschien dat ik aan het zingen was. En dat is natuurlijk niet de bedoeling. We zijn dus op zoek naar een zanger of een zangeres die bij onze groep wil bijstaan. Die kunnen zich gewoon melden via een site, even zoeken. www.spoor-10.nl www.spoor-10.nl Dat moet lukken, zou ik zeggen. Dat is ook waar. Ook een bijzonder welkom aan de derde gast, die we nog niet gehoord hebben. Behalve net natuurlijk met zijn reactie op de cultuurprijs. Peter Klaassen, de Kapel van de Kunsten. Misschien hier ook wel bekend als de Kapel van de Lazaristen in het Panningse. Maar er worden ook wat nieuwe dingen gedaan, ook nieuwe namen. Ja. Hoe zit dat precies? Het is een evolutie. Vanaf 2002 zijn wij met een clubje begonnen in de Kasteelruïne en Kessel met Shakespeare Theater. 7 jaar gedaan, daarna huiskamerconcerten. En vorig jaar, januari, ben ik de voorzitter opgevolgd in Panningen, in de kapel. Maar toen heb ik ook gezegd, ik wil gewoon de naam vernieuwen. Ik wil het logo vernieuwen. En ik wil gewoon een veel bredere programmering. Want voor orgelmuziek dan zaten we met 25, 35 mensen in een kapel. En we hebben de afgelopen 2 jaar een aantal keren gehad dat we veel te veel mensen binnen hadden. Veel te vol was. En dat we op een gegeven moment moesten zeggen van 140 is de tax en dan kan er niemand meer bij. We hebben ook wat beeldmateriaal, dan kunnen we kijken naar hetgene wat er zo te zien en te horen is in het kapel. En dan gaat de toon en die gaat daar naar buiten. Als ik nou een dichte fluit heb, die maakt hier de toon. Die wil ook naar buiten. Maar die stoot zijn hoofd. Die moet ook weer omlaag. Dus die klinkt net alsof het zo'n grote fluit is. Toen het orgel hier in de kapel kwam, toen bleek dat de architect het plafond zo'n stuk te laag gemaakt had. Het orgel kon er dus niet in. En die mensen die kwamen uit Parijs en die hebben dat orgel hier neergezet. En die zeiden, hoe moet dat nou? Toen hebben ze het hele front, hierboven, hebben ze naar beneden laten zakken. En de plaatselijke smid heeft daar dus grote haken voor gemaakt. Dus de hele voorkant van het orgel, die hangt zo'n stuk lager dan de bedoeling was. En je kunt het nog zien, want ze hebben, daarboven hebben ze de punten eraf moeten laten, want anders kon je er niet in. Nou zijn deze tonen, deze trompettonen, die worden onder andere bepaald door het feit dat het trompetgedeelte, en ik zal er eentje uitpakken, dan kunt u dat zien. Kijk, als ik hier nou op blaas, dan hebben we een toon, trompet. Maar hoe komt dat? En dan moet ik heel voorzichtig doen. Als ik die uit elkaar haal, dan zie je hier een lipje zitten. En dat lipje, dat is hetzelfde als bij een hobo. Daar heb ik zo'n riet in, hè? Dat trilt dus. En dat maakt het geluid van de trompet.
daar waren ze hard bezig. Dat waren mensen die er op het spelen waren. Maar vrijdagavond, 8 november, komt ook een speciale organist die daar voorbij komt. Gijs van Schoonhoven. Gijs van Schoonhoven. En ook hij is al eens geweest volgens mij. Ja, hij is vaker in de kapel geweest. Vorig jaar nog. En toen hebben de mensen ook gezegd van joh, 70% van de beleving was gewoon de muziek, de geluidseffecten. Want hij speelt geen liedjes of geen concert. Nee, hij speelt net als vroeger in een theater. Geluidseffecten bij een film. En het is de stomme film Le Tartuffe van Molière. Dat is natuurlijk een beroemde schrijver. Maar in die film speelt de beste acteur van die tijd, in 1925. Die speelt erin en de film is eigenlijk gemaakt door een Duitse regisseur. En in die tijd ook een van de beste regisseurs van stomme films. Dus we hebben wel een topper in huis. En het is altijd spannend natuurlijk hoe de mensen reageren. Maar Gijs komt morgen voor de 4e keer. We hebben 4 keer toch, we hebben 3 keer al een volle bak gehad bij hem. Ja. Dus dat is hartstikke leuk. En dat zijn die dingen waar je denkt aan de films van Charlie Chaplin en van de Dikke en de Dunne. Die natuurlijk ook dit soort opzet hadden. Ja. Dus, maar we hebben ook wel eens een keer hoe heet het ook alweer? De General. En dat is een beroemde locomotief, stoomlocomotief uit de Amerikaanse burgeroorlog gehad. Met Keaton. Buster Keaton was in de hoofdrol. Nou, van begin tot het eind spannend. Hartstikke mooi. Prachtige verhalen, maar ook mooi op. En het mooie van die films uit die tijd is ook, daar zit drama in, maar er zit ook humor in en altijd een happy end. Dus. Zoals dat hoort. Zoals dat hoort, ja. Dus, En kunnen mensen daar kaartjes verkopen of kunnen ze daar gewoon... Nee, bij ons, wij zijn een AMBI-stichting, dus Algemeen Nut Beoogende Instelling. En wij werken met vrije gaves. Dus dan zeggen wij ook tegen de mensen, joh, wij hebben altijd kwaliteit geboden en jullie hebben ervan kunnen genieten. Wij vragen om een vrije gave wat het u waard is. Maar als u het op prijs stelt dat we nog jarenlang dit kunnen gaan doen, dan gaat er een beetje serieus mee om. Maar we laten de mensen vrij, want niet iedereen heeft een dikke portemonnee. Nee. Zo is het. Ja, maar nee, wij vragen geen entree, doen we niet. Maar op die manier loopt het lekker bij de Kapel der Kunsten. Ja. Dus, Nou ja, we hebben nu gewoon sinds die nieuwe programmering hebben we regelmatig volle bak. En dat is natuurlijk heel mooi. En dat is ook eigenlijk de filosofie van de overste en de leiding uit Rome. Die zeggen ook, joh, de poorten moeten open. We moeten weer meer de loop krijgen in die kapel, in die tuin, in dat vrije tijdsgebouwtje daar met zo'n volwiel. Mensen moeten zich welkom voelen hier. En mensen moeten hier een kopje soep kunnen eten of een kop koffie kunnen drinken. En wij zijn in voor een goed gesprek. En het hoeft niet altijd over religie te gaan. De zin van het leven is een thema wat heel veel jonge mensen boeit in deze tijd. Mm-hmm. En ik denk van nou, ga daar maar eens mee aan de slag. Ik vind dat heel mooi. En dan wij worden daarvoor ingezet van nou, zorg dat er gewoon voldoende publiek binnenkomt. Dat ze kennis maken met de kapel. En dat ze er een stuk waardering voor krijgen. Ja. Heel veel succes daarbij. Ja, dank je. Het zal vast heel veel mensen ook opleveren. Muziek, Lara, is ook een heel belangrijk stuk in de 11e van de 11e. Hij komt er weer aan. Ja. Aanstaande maandag is het zover. Dan wordt de carnaval weer afgetrapt. Ja, dat kun je echt zeggen. Zonder carnaval of zonder muziek is er helemaal geen carnaval. Hè? Nee. Die Polonaise loopt niet vanzelf. De 11e van de 11e begint. Dus Roermond is natuurlijk de officiële opening van het seizoen. Daar beginnen ze om 11:11 met een hele reeks aan artiesten. Maar we hebben natuurlijk ook lokaal het nodige te doen. Dus in Venlo, we gaan eventjes van groot tot klein. In Venlo wordt ook om 11:11 het kanon afgeschoten. Dus daar kunnen mensen naartoe. En is er van alles een programma door Jokers opgezet. Maar ook hier in Panningen wordt een kanon afgeschoten voor het huis van de gemeente om 11:11. Dat wordt dit jaar verzorgd door Kiwanis, als ik het goed uitspreek. Zij hebben daar een evenement neergezet waar iedereen naartoe kan gaan en voor €11,11 een kaartje kan kopen. En daar wordt ook er komt een hele scala aan artiesten komt eraan. En dan voor de mensen die dan om 4 uur nog niet genoeg hebben, die kunnen de kroegen in, want daar is de afterparty, om het zo maar uit te drukken. En onder andere bij Tienes wordt daar ook nog, komen ook nog verschillende artiesten optreden. Dus, ja. Het is ook altijd die 11e, is die dag toch heel speciaal? Zit er een verhaal achter? Ja, het vervelende is, er zitten heel veel verhalen achter. dus pin me niet vast als ik een versie gemist heb. We beginnen als met 11, is 1-1, dus iedereen is gelijk. Nou, dat is iets. 11 is het zottegetal, dus ja, 11-11 is dan al helemaal dat we helemaal losgaan. En we hebben natuurlijk ook nog gehad in de Franse tijd hadden we de égalité, liberté,
Fraternité. En toen zetten mensen ook een beetje als proteststeek een steek op hun hoofd. En dat was dan ook, die steek heeft ook 2 eendjes in principe erin zitten. En daarmee werd ook de draak gestoken met de Franse overheersing. Ja, daarom. Dus stiekem werd er een beetje fun gemaakt met Napoleon en zijn mannen. Ja. Dus, En als je erop googelt vind je nog 20 verschillende andere varianten. Maar, het is toch eens leuk om te horen dat we met z'n drieën dan Fraternité zeggen. Ja. Dat is wel grappig. ik ben ook eigenlijk blij met de 5 anderen te zeggen. Wij zijn er nog mee opgevoed. De komende LVK die gaat plaatsvinden in Roermond. Dat is al bekend. Daar zullen mensen natuurlijk misschien zelfs al kaartjes voor aan het regelen zijn. Maar ze kijken zelfs een jaar vooruit. 2026 is ook bekendgemaakt. Ja, het is een jubileumjaar. Dat is de 50ste editie van het LVK. En dan gaan we met z'n allen naar Pinkpop. Dan gaan we naar Landgraaf. En daar zal het paviljoen dan neerstrijken. En dat is nu al bekendgemaakt, omdat het juist een jubileumjaar is. Net zoals in Maastricht willen ze toch een paviljoen opzetten voor 7000 mensen. En dan moet er gewoon heel veel geregeld worden van tevoren. En het voordeel aan het megaterrein is dat er natuurlijk de infrastructuur al ligt, sanitair ligt, alles ligt er om Pinkpop te regelen. Nou, dan kunnen ze die 7000 mensen, die virus kunnen ze dan ook nog wel hebben. Dat zal wel lukken, want daar staan er normaal 50.000, 60.000. Ja, iets meer. Met gemak, denk ik. Hè? Ja. Dus, het is een groot terrein. Ik zie het ook achter je staan natuurlijk. Dus dat gaat daar lukken. En dat is een prima plek die ze daar gekozen hebben, waar veel mensen naartoe kunnen. Ja, heel goed. Ja. Straks gaan we het over jeugdige muzikanten hebben hier uit de regio natuurlijk. Maar er is ook tijd voor muziek uit Pelemaas. Die gaan we ook bekijken. En elke maand namelijk gaat Sandra op bezoek bij een band uit de regio. Nou, zij is op bezoek geweest bij een band die heet Old School. En dat is Old School, maar het klinkt heel erg old school. Everybody got somebody to lean on. Put your body next to mine and dream on. Oldschool, iets wat misschien niet meer helemaal in de mode is, maar absoluut nog heel erg tof en stijlvol. Vandaag ben ik de repetitie van de band Oldschool. Nou, superleuk dat ik hier mag zijn. En jullie zijn gemiddeld een jaar of 55, 60 misschien. Dank u wel. Hey, hoe lang bestaan jullie al? Nou, een klein 1,5 jaar zo'n beetje, denk ik. Ja, 1,5 jaar? Ja. Okay. We zijn ongeveer 1,5 jaar geleden zijn we begonnen. En dat ging op verzoek van Geert en Jan. Die waren volgens mij, die zaten in een ander bandje en die waren weer op zoek naar iets anders. En toen heeft Geert mij erbij gehaald en toen is Raymond er op een gegeven moment bij gevraagd. En Mark is er later nog bij gevraagd en zo is het ontstaan. Dus eigenlijk zijn jullie gewoon een jonge band? Een hele jonge band? Ja. Maar de leeftijd van de band wel, maar de leeftijd van de leden die druipt er enigszins vanaf. Christ, you know it ain't easy. You know how hard it can be. The way things are going, they're gonna crucify me. Saving up your money for it. Maar jullie spelen wel al langer muziek toch? Ja. Denk ik, of niet? Kun je daar iets over vertellen? Ja, ik denk dat gemiddeld iedereen die hier zit een muziekhistorie heeft achter zich heeft van pak een beetje 35 jaar of zo. Ik denk nog wel langer. Of nog langer. Ja, ik denk wel 50 jaar. Ja. Dus jullie zijn zo 50 jaar geleden zo ongeveer begonnen. Nu weer opnieuw een nieuwe band opgestart. Zijn er veel verschillen? Ja. Ik denk wat er echt veranderd is, vroeger deed je alles vanaf een cassettebandje en dan nam je een nummer op en dan moest je ook nog eerst de discjockey die er doorheen praat aan het begin en het eind. Die moest je dan maar eventjes wegdenken. En dan ging je de teksten en de muziek, de akkoorden, dan moest je allemaal van dat cassettebandje werd dat afgehaald. Ja, dat weet ik zelfs nog. Tegenwoordig heb je YouTube en YouTube dat is geniaal. Daar kun je gewoon altijd wel iemand vinden die jou uitlegt van hoe je bepaalde dingen op welk instrument dan ook moet doen. En is dit fijner? Het is sneller. Sneller. Ik denk wel dat je er minder van doet. Ja, maar ook mooi ook. Ja, maar je leert er. Ik denk als je het zelf uitzoekt, dan is toch de basis. Zeg maar.
wat spelen jullie zelf als jullie coveren met oldschool? Welke nummers? Of voor genre? Ja, eigenlijk een heel breed spectrum hebben wij. Maar de insteek is eigenlijk toch een beetje naar het Americana toe. Ja, dus het is een heel uitgebreid en breed repertoire. Ik zag dat er meerdere van jullie ook zingen. Dus is dat ook een van de speerpunten van jullie als band? Samenzang? Ja, ik kan me herinneren toen we het allereerste keer bij elkaar kwamen om zeg maar een bandje te gaan vormen. Toen zaten we er twee, en vooral Jan en Geert, die hadden zoiets van, wij moeten heel veel met zang gaan doen. Dus dat we met meerstemmige zang. En ik moet zeggen, dat is best wel goed gelukt. Bijvoorbeeld een nummer van de Eagles, Seven Bridges Road, dat is bijna compleet a cappella. En dat klinkt toch best wel aardig, vinden we zelf natuurlijk. En andere mensen die vinden dat ook leuk als je het hoort. Dus. Nee, voor mij mag het zingen. Ja. There is moonlight and Mars in the trees. Down this seven bridges road. Jullie bestaan 1,5 jaar. Ja. En toch hebben jullie al best wel toffe dingen gedaan, qua optredens. Ja, maar een aantal... We hebben zeker, net zoals Ego Pop en dan die Zeilberg Run, dat waren bij uitstek eigenlijk wel de hele leuke gigs. En dan nog wat kroegen wat we gedaan hebben. Dat klinkt niet verkeerd. Privé feestjes, dus hebben we ook al... Dus daar zijn jullie ook voor te boeken? Ja, ook altijd ook goed. Allemaal, ja. Lay down, Sally, no need to be so soon. I've been trying all my lungs to talk to you. Ja, wij doen dit item ook om bands aan onze gemeente te laten zien. En repeteren is een essentieel onderdeel van die bandjes die de mensen uiteindelijk alleen maar live zien. Hoe vaak repeteren jullie en hoe gaat dat dan in zijn werk? Wij repeteren in principe 1 keer in de week, op maandagavond. Maar er zijn nog hier een aantal mensen die zijn met pensioen. En die hebben ook allemaal een campertje. En we willen regelmatig zeg maar, op vakantie gaan, want dat is heel belangrijk. Het voordeel van met pensioen zijn. Dus er zijn regelmatig periodes dat er zeg maar, niet gerepeteerd wordt. En we hebben al vooral de afgelopen zomer hebben we gemerkt dat best wel een lange periode is. Maar dan heb je daarna wel extra zin, denk ik, om weer echt even lekker muziek te maken. Juist, dat is natuurlijk wel dan weer veel motivatie krijg je dan ook weer als je dat mis je weer wel als je op vakantie bent, dat je zeg maar die hobby die we toch met z'n allen hebben, dat je die dan... En vernieuwen jullie de set ook regelmatig? Komen er af en toe wel nieuwe nummers bij? Ja, zeker. Ik bedoel, op een gegeven moment dan wil ik toch wel verversen van nieuwe nummers. En sommige nummers, weet je, daar heb je van, op een gegeven moment die heb je al zo lang gespeeld of dat je zegt van nou... Wordt weer tijd voor wat nieuws, even weer wat frisse energie. Ben ik wel klaar mee. Ja. En de naam, Oldschool. Kun je er iets over zeggen? Nou, we hebben een keer een brainstorm sessie gehad toen we net begonnen van hoe gaan we ons noemen. En toen kwamen er allerlei wilde dingen en de meeste van die namen die werden toch wel gelieerd aan de leeftijd van de bandleden. En er was er eentje die zei bijvoorbeeld Stiffy Fingers in plaats van Sticky Fingers. Arthritis. Maar uiteindelijk toen riep iemand, ik meen dat Gert er was, die zei old school vind ik wel leuk. En dan gewoon in old school. Hè? Maar toen dachten we even, old school, dat klinkt echt wel heel ouderwets. Als we er nou eens old
is cool gaan maken. En zo is dus de naam Old. Old is gewoon cool. Ja, Old is gewoon cool. Ja. En zo zien we dat. Ja. Nou, dankjewel. Graag gedaan. Leuk interview. Ik kan volgens mij nog wel uren met jullie praten. Hè? Ja. Maar ja, dat wordt een heel lang item. We gaan naar een paar muzikanten uit Bezel. Hè. U ziet ook nieuwe gezichten hier. Lorenzo en Bing zijn bij ons aangesloten. Jij hebt ze meegenomen, Tamara. Ja. Met een hele goede reden natuurlijk. Ja. Waarom? Nou, 2 jaar geleden zijn we gestart bij de Rockstation met het project Young Talent on Stage. Daar is toen de band uit ontstaan, Greasy Grabs. Ze hebben opgetreden vorig jaar bij het P&M Hoes. Dat was eigenlijk hun eerste optreden. Daarna toen is eigenlijk die periode dat wij hun begeleiden, zeg maar, was afgelopen. En toen hebben we van de gemeente nog een keer voor een vervolgtraject subsidie gekregen. En daar zijn we nu mee begonnen. En ja, er waren 2 deelnemers, zou ik maar zeggen. Ja, 2 muzikanten die waren helaas gestopt omdat ze met een studie begonnen. En die hadden geen tijd meer. Daarvoor hebben we een hele goede nieuwe erbij gekregen. En zij zijn nou echt aan de weg in timmeren. En in het begin volgend jaar, dan moeten wij hun loslaten. En dan moeten ze eigenlijk zelf verder als zelfstandige band. En ik had zoiets van, ja, ik kan wel van alles over hun gaan vertellen, maar misschien kunnen ze het zelf veel beter. Dat kunnen ze zelf veel beter. Ja. Daar hadden we straks ook al even over gehad, hè? Lorenzo, Bing. Jullie hebben nog geen eigen nummers? Misschien nee, nog niet. We hebben echt de laatste 2 jaar, ja, dan ook even zonder Lorenzo. Ik er nog niet bij was. Ja, we hebben vooral gewoon covers zitten te doen. We hebben wel eens geprobeerd eigen materiaal te maken, maar dat ging niet echt in de richting die we wouden. Maar ja, we doen vooral covers van een beetje rock, metal, hard rock, poprock. Maar vooral een beetje in die regio, echt Radiohead, Queens of the Stone Age, Rage Against the Machine, Evanescence. Maar we willen nu een beetje meer die Radiohead, alt-rock, poprock richting ingaan. Ja, een beetje commerciëler misschien ook, maar ook waar vaker wat meer emotie misschien ook wel in kan dan in sommige van die andere. Ja. Allebei op de gitaar. Leren jullie veel van elkaar? Praten jullie veel over? Ik zou zeker zeggen van wel. Ja, als we bijvoorbeeld een fout maken met een repetitie, ja, we zijn er beide voor elkaar om een beetje tips te geven. Maar ja, dat is eigenlijk een beetje met de hele band. Gewoon, ja, als er iets is, zeggen we het eigenlijk gewoon. Ja, we kunnen gewoon goed met elkaar om. Hoeveel jaren maken jullie al muziek? Ik zelf, ik was 8, 9 jaar geleden begonnen met drummen. En toen december 2022 was ik begonnen met gitaar. Ik heb er nooit les voor genomen. Ik had gewoon een keer mijn pap's gitaar gepakt. Want ik dacht dat het leuk zou zijn om een Nirvana-nummer te leren. En vanuit daar was het een beetje begonnen. En toen begon ik zeg maar ja, zelf tablatuur te lezen, dat allemaal. Half jaar daarna was ik ook een beetje met basgitaar begonnen. En vanuit daar, ja. Ja, en voor jou, Lorenzo? Ja, bij mij is het ietsjes korter. Het is eigenlijk zowat 4 jaren, maar de eerste 3 jaar eigenlijk zijn zeg maar puur voor school eigenlijk. En dan een beetje toen ik klaar was met school, toen begon ik echt pas op mezelf het serieus te nemen met gitaar. Dus ja, ik zou zeggen misschien een jaartje echt serieus eigenlijk. Oké, dus dan zie je toch wel dat je heel snel al op een niveau bent dat je iets kunt. En dat maakt het ook leuker, denk ik, als je als een band samen iets wil doen. Ja, zeker. Ja. Altijd het grote probleem bij dat soort bands is natuurlijk iemand die ook wil zingen. Is dat ook gelukt? Ja, we hebben een goede zangeres. De zangeres is echt een geweldige zanger. Ja. Het is altijd lastig om daarmee te doen. En, je zei net Greasy Grabs, nou die naam is weg. Jullie hebben een nieuwe naam gekozen. Welke is dat? Wij zijn nu Algorithm. Ja, hoe we eraan komen, heel eerlijk. Ja, het paste beter, hè? We kwamen erop en het was, daar lieten we het bij. We zijn gewoon dingen aan het verzinnen. Ja. Is natuurlijk ook in die zin iets wat in het nieuws is. De algoritmes van YouTube, waar mensen het over hebben en dat soort zaken. Zeker ook met bijvoorbeeld de Amerikaanse verkiezingen en dingen die daar gebeuren. Dus het is wel een hippe naam en het past bij het genre een beetje, zou je zeggen. Ja. Dus, doelen, waar willen jullie over een jaar staan?
ja, dan kunnen we best meteen Pinkpop zeggen. Hè. Ja, als we daar staan, dan weten wij eigenlijk wel dat we het zeker echt goed doen. Als we in zo'n soort zaal kunnen staan of zo'n soort plek. Dat zou mooi zijn. Wat je daar natuurlijk voor nodig hebt, is dat je zoveel mogelijk speelt. Hè? Dat je zoveel mogelijk op podia staat. Daar zijn jullie ook naar op zoek. Mensen die jullie graag willen laten spelen. Zeker, ja. En jullie zijn ook te vinden, hè? Klopt. Yes, we zijn op Instagram te vinden met Algorithm. En hoe schrijf je dat? Oh ja, dat is wel even iets dat een beetje heeft te maken met hoe we op die naam zijn gekomen. Dus eerst dachten wij ook een beetje zeg maar, aan de algoritme. En dan algorithm in het Engels. Toen dacht ik van rhythm. Ja, als een rhythm met muziek. Dus dat zou een beetje... leuke wordplay een beetje. Ja. Dus dan is dat ook meteen even handig om te weten, ja. En dan, stel je was nodig voor iets, dan kunt je ons vinden met de mail met algorithmmusic aan elkaar 23@gmail.com. Die zijn ook op Insta. Mensen kunnen daar dingen horen ook. Dus hebben ze een beetje een voorproefje van wat jullie daar kunnen doen. Ja. Ze kunnen ook gewoon naar het PNM-hoes komen. Ja. Daar gaan jullie dit jaar als algoritme ook weer optreden. Dus, klopt. Dus dat zal ook heel benieuwd zijn voor de mensen. En dan komen jullie ook nog op beeld erbij. Dus dat gaat heel chic worden. En als ze gewoon even blijven kijken, dan zien ze een clip van jullie. En dan zien we algoritme aan het werk. Nou, u kunt ze boeken en ze komen heel graag spelen. Algorithm, dank dat jullie er waren. Tamara, dank dat je ze hebt meegenomen. Ja. En natuurlijk ook dank voor onze andere gasten. Dit was het weer. Dit was Dwars door Limburg. Meer actualiteiten vindt u als altijd op onze site. Dus dat gaat daar heel zeker lukken. En bedankt voor het kijken. Tot volgende week en tot dan.